Er is een dame die ratelt op, maakt het schoon, er zit niks in, helaas. Maar ik heb eerder vandaag nog. ja, daarom is het ook wel. Maar het is in ieder geval dus het is helemaal een uniek item als een herinnering aan ons ziekenhuis en in ieder geval mijn waardering dat u ons dat willen bezoeken. Dus hartelijk bedankt. Op deze Dia di Mama is premier Schoof uit Nederland hier op bezoek geweest in ons ziekenhuis. Heel bijzonder, want vaak doet een premier niet een ziekenhuis aan, maar het laat zien hoe belangrijk eigenlijk ons ziekenhuis is voor de regio en ook voor Nederland. We hebben het gehad over heel veel onderwerpen, natuurlijk over onze visie, accessible healthcare for everyone, compromising quality, maar ook nog Semper Typ. We zijn er altijd voor iedereen, ongeacht wie je bent, wat je bent, waar je vandaan komt, enzovoort. En daarmee gekoppeld ook over ongedocumenteerden, de enorme last die we hebben en natuurlijk de zorgplicht die we met elkaar hebben en waarom we dat ook graag doen. We hebben het daarnaast gehad over medicatie. Hoe belangrijk het is dat wij als Aruba, maar dat gaat ook voor Curaçao en Sint Maarten, toegang krijgen tot de Nederlandse medicatiemarkt. Dat we sneller, goedkoper en makkelijker toegang hebben en niet de blokkades ervaren die we nu hebben. In tegenstelling tot bijvoorbeeld Bonaire. En tenslotte hebben we het ook gehad over de importantie van personeel. Het bovenformatief opleiden van verpleegkundigen, de toegang voor studenten tot bijvoorbeeld de opleiding geneeskunde en het bovenformatief opleiden van medisch specialisten. Aruba heeft niet genoeg mensen om de hele zorg te kunnen bedienen. Dus we zijn en blijven altijd afhankelijk van mensen buiten onze eiland. We hebben Nederland gevraagd om hulp, zodat we eigenlijk in de toekomst ook het hoofd kunnen bieden aan alle uitdagingen die we in de zorg ervaren en genoeg personeel blijven hebben. Het bezoek heb ik als heel erg prettig ervaren. Er waren heel veel open vragen, heel veel interesse van de premier in onze medewerkers en tijdens de rondgang heeft hij een goede indruk gekregen. Ik ben ontzettend trots dat wij dit hebben kunnen laten zien en ik weet zeker dat de premier een aantal punten mee gaat nemen en dat wij daar als Aruba nog meer profijt van gaan hebben. Nog Semper Typ!